Het haar is gekruld met de krultang. Begin met voorste 2 plukken. Draai ze naar rechts en draai de rechterpluk over de linker. Zet de pluk vast met een schuifspeldje. Herhaal dit aan de andere kant, maar draai nu links over rechts. Ook deze zet ik vast met een schuifspeldje. Deel de achterkant in tweeën en ook die worden aan beide kanten getwist, maar wel losjes. Trek voorzichtig kleine plukjes ertussenuit. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!